Drachten van hem aan Jaalwagen. Wim Eilering, de nummer 10 van het CDA, meldt hem bij het stembureau in het gemeentehuis om daar als een van de eersten zijn stem uit te brengen. Ja, jij ook? Zeker, Leuk, goedemorgen. helemaal goed. Wat verduidt dit voor jou? Een hele spannende dag waar ik lang naar heb uitgekeken. Maar die steeds dichterbij gekomen is en waarvan ik wel blij ben dat hij eindelijk ook daar is en ook weer voorbij. Zijn supporters, Kamerleden Sander de Rauwe van Bolzert en Agnes Mulder uit Assen, ben ik mooi. Nou, ik ben regio-Kamerlid ook. Dus ik probeer echt in Den Haag het geluid ook vanuit het noorden mee te nemen, vanuit Friesland. En daarom vandaag dat ik onze Wim ook steun. Ik kom uit Assen, maar ik vind het heel belangrijk dat Noord-Nederland goed vertegenwoordigd is in Brussel. En ik denk dat Wim dat op een goede manier kan gaan doen. Het CDA had op het tijd maar 5 zitten in het Europarlement. En de peilings verzissen een verlies van 1 of misschien wel 2. Maar de nummer 10 liet hem net uit het veld slaan. Ja, maar hoop doet leven en daarom ben ik ook lid van het CDA. Eilering wie voorheen ambtenaar op het gemeentehuis in Drachten. De ontvangst is dan ik hartelijk. En de eerste stem is in elk geval binnen. We gaan nu naar het Adverium in Drachten voor het Europa-ontbijt van ondernemers uit de regio. Een Europees maasbrachtje dus in het Adverium in Drachten. Een mooi moment om de potentiële kiezer nog 1 keer te spreken. En werkt het dat? Ik stem op Wim, ja, zeker, dat klopt. Heren, even de vraag. Stemmen jou op Wim? Ja, ik kan wel op Wim stemmen, ja. En jou, stemmen jou op Ja, ik Wim? durf nou niet meer anders te zeggen, maar nee, nou voor deze keer. Even uit. Echt? Ja, zeker. Ik ga nog geen keus maken. Maakt dat uitlezen als een nee? Ik hoor dat ik net met heel Friesland te delen, vind ik.